Yo, what up YouTube, welkom bij een nieuwe video. En we gaan vandaag met mijn all-time favorite spelen, Call of Duty Zombies en dan Shine Numa. Dat is gewoon echt mijn favorite map van World at War. En yeah, let's do it, man. Bam. En ja, deze map vind ik zo tof, omdat ik hier gewoon beest op ben geweest. En ja, ik zeg het goed. Ik speel deze map altijd wel als ik World War speel en ik speel het eigenlijk op de Xbox toen en nu op de PC, maar dat maakt niet zoveel uit. En ja, zo secret is het niet, maar waar ik altijd mee speelde was de fucking Thompson en die is fucking overrated op deze map. En ik mis wel eigenlijk deze zombie tijden, ik miste gewoon. Dit waren compacte levels, hier moest je een beetje tactisch spelen of tactisch, je moet snel zijn. Je werd snel in het nauw gedreven en dat is bij die grote maps, ik vind het ja... ik vind het jammer. En Origins vond ik toch wel, de laatste map van Black Ops 2 vond ik wel gruwelijk gedaan. Maar ja, ik mis dit man en ik hoop ook echt dat Treyarch, als er ooit nog met zombies gaan komen, wat ik wel denk, want het is gewoon succesvol. Ga een beetje terug naar de basics en bouw die basics meer uit in plaats van de map steeds groter en idiote wapens. Weet je, het is leuk, maar kom op, ik wil dit terug. En dit waren die radio's natuurlijk, dat was iets van de easter egg of dat je het verhaal beter kon begrijpen. 15 kogels in de clip, 4 handgranaten, nou, ronde 2 moeten we makkelijk kunnen halen. Grenade voor dat dude. Take it bro. En ik mis gewoon mijn granaat. I'm a genius, I know. Nou, ik ben het weer. En ze zijn al binnen hier. But it's not to worry about it. Laten we snel naar de zaak komen. Double headshot, epic shit. Oh. Weer double headshot. But I'm almost out of hope. En zoals je hier hoort, hier hoor je 111, 5066. En dat hoor je ook bij Black Ops, die coördinaten. Kijk, nu gewoon snel rennen. Snel runnen. Snel runnen, like Speedy Gonzales, want we willen die fucking Thompson. En ja, wat ik eigenlijk ook op elke map doe, ook voor nu op die nieuwe natuurlijk, is mute kick halen. En dan haal ik altijd één gun van de muur af. En dat doe ik omdat ik dan ja, gewoon altijd ammo kan kopen van de muur af, weet je. Voor die gun. Dan hoef ik niet steeds te gaan boksen, random in hoge wees, want dan ga je gewoon dood. En ja, dat is mijn tip ook voor als je zombies gaat doen. Ga altijd mute kit kopen als het kan en neem dan gewoon je ja, één gun van de muur af. En dat moet je eigenlijk ook gewoon doen bij die oude zombies. Haal gewoon altijd één gun van de muur. Kun je altijd ammo kopen van de muur. Dus het is makkelijker dan steeds te gaan boksen. En dan heb ik het niet natuurlijk over een gun die op de spawn krijgt. Next ammo. Hello dude. Yeah, that's right. Oké, ja, we kunnen wel een keertje boksen nu. Nee, we gaan wel boksen snel. Oh shit. Fucking. I wonder if I can make this fully automatic. Fully niet, semi wel. Wow. Ik speel nu namelijk met de controller en ik weet niet hoe ik dat kan aanpassen, de sensitivity ervan, want ik speel nooit op zo'n lauw sensitivity. Maar ja, we kunnen wel makkelijk quickscope op deze tour. Niet overmoedig raken. Hello dude. Nog meer? Come on.
Zombies, where are you at? Dit is echt een trap, Sentifty. Oké, het is geen Model 2. Fuck die quickscope. Thompson again. Een raampje dichtmaken. En ja, mijn tactiek is eigenlijk ook op deze map, of tactiek, hoe ik het altijd eigenlijk speel, is gewoon een beetje in deze ruimte blijven, hier een beetje zitten. En deze deur natuurlijk zo laat mogelijk openmaken, tenzij er jerk achter zit. Dan gaat hij gewoon gelijk open natuurlijk. Oh my god, fucking hell, where are you at? Where are you at? De boel kraakt een beetje, gosh. Maar we moeten gewoon maar even met deze Sentifty gaan spelen. Dat is niet anders. Oké, nu gaan we sparen voor de deuren open te gooien. En dan is soms over hier. Big lead, pasbag! Hier komen ze nu toch? Niet. Wauw. Nice tijd. We hebben veel punten nodig om die fucking deur erop te gooien, man. Even die PTRS reloaden. En deze gunners werden heel erg overpowered. De PTRS op Die Rise. De Riese. Die Rise, dat is natuurlijk die, motherfucker. Oké, we hebben 320 punten. 2320. Bye, baby. Wat is verstandig om te doen? Zullen we zo gaan wachten, want de honden komen zo. Nou, die komen nu dus. Captain the Devil's Dogs. No match for the US Marines. Explode. Laat me met rust. Wauw. En dat waren ze alweer. Nice. That's right. Oké, laten we deze opengooien. Open. Thank you. Ja, normaal doe ik eigenlijk custom zombies, maar ja, ik had gewoon vandaag zin om deze map te spelen en hij lekt. En met de speedcode. Wauw, waarom lek je zo? Kom op. Doe normaal. Doe gewoon normaal. What the fuck? Shit, written dood hier. Natuurlijk moeten we wel gaan uitkijken en niet de lijp gaan doen. Ik zeg nog niet te luid gaan doen. Nice, eerste kill. Sorry daarvoor. Oh. PTRS reloaden. Die, freak me! Die, die! Nice, quick scope killsjes, hè? Killetjes. Kills, motherfuckers. Beast mode is on, I told you. Oké, wat gaan we doen? Het is niet zo handig om een sniper als secondary te hebben op deze map. Time to send those maggot sacks back. We gaan gewoon even boxen, fuck it.
Ja, krijg ik mijn sniper weer terug. Je wil niet van me af, hè? Omdat ik eigenlijk, ik ben altijd een quickscope geweest eigenlijk op... ja, Call of Duty eigenlijk best wel. Kom op, reload man. Kom maar. Ja man, dat is niet niks in de Squad Alpha, you know. Nee! Ik wil even mijn ego strelen hier zo en dan word ik bijna gekeerd door zonder. Het is zometeen wel tijd om Emma te gaan halen, denk ik. Ik wil één kwalen. Fuck die kaboom. Nog meer zombies? Nog meer, nog meer. Eentje nog. Hopelijk kunnen we daar ook een kruiden van maken. En dan gaan we de tweede deur openen. Oh ja, er komt altijd weer een nieuwe zombie voor terug. Fuck. Gaan we nu hier doen. Hey, die rock. Ik wonder of dat rock brought those freak bags. Met een van de manieren als die ene deur open gaat, dan mijn een leeg. Dubbel tap. Dus ik kan bijna wel raden eigenlijk. Hello bro. Bye bro. Bye bro. Ik kan bijna wel raden denk ik waar de druk is. Die zit gewoon bij Commodore. Ja, niet meer hoor. Ja. Kan deze trouwens ook aan? Nee. Deze altijd als eerst naar beneden. Dit kost nu niks toch? Nee. Girl. Kom op. Please, Chuck. Nee. Ja! Oh, dat is fucking epic. Nee! No way! Nee. Heb ik net Jug gehad. Oké, nou ja, YouTube. Dit was ja, mijn favoriete map. Shadow Noma. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik vind deze video tof. Geef me dan een duimpje. En abonneer op dit kanaal als je nu zombies wilt zien. Halen.